wiskunde gaan leren deze tijd. Zo, dan hebben we het hoor je. Shana, Tess, Corine, Anousha en Julie. Hier bij Frank Executive. Oh, ik heb nog een foto gemaakt van. Oh nee, ik heb van maken. Nee, maar, nou, ik heb de foto gevangen. Ja, inderdaad. Ik had Eeuw, die gaffer. over mij een sigaret. Die zijn op opnemen. Robin, oh my god. Oh, kijk nou. Oh my god. Best vaag. Als je meer echt een live zet, dan is het mooi. En dan maak je foto's best vaag. Ja, dit is dat weet ik. Dat weet ik ook. Dat weet ik niet. Oké, maar kan je Ja, maar heel dat mooi. Kijk, bij mij ziet het er zo uit. Kijk, ik zoom in op Ketlin, schat. Kijk, dat is op Kevin. Tadaa! Even dat hoofd. Anousha. Ja, dat hoofd is echt. Oh, Kijk nou, als... no! Nee, ik laat het staan. Heb je een foto van alles? Kom. Ja, Oh ja. heb jij het gemaakt? Ja, dacht ik ook. Maar volgens mij is het van die oude. Niet zoveel. Wat is het zelf gemaakt? Zo, zo. Kom, people. We zijn daar ook. We gaan naar pot. Kijk, ik kan het echt goed eigenlijk maken. En dan eindigen we met